vind het belachelijk. Dat je in 40 jaar je werk te houden en dan moet zulke soort denk je niet eens voorkomen. Dan wil je zoveel winst maken. Slaat nergens op. Meewerkers van Essity in Sumar vierden Tongersdij haar een eerste actie voor een betere CAO. Vakboen CNV en FNV organiseren de actie om druk te zetten op de directie voor een beter voorstel. De directie van Essity Sumar die wil niet een fatsoenlijke loonsverhoging. Die wil niet de werkproblematiek hier aanpakken. De werkdruk is hoog. Mensen die zijn bang dat ze gezond pensioen niet meer kunnen halen. Dus vandaar dat we hebben gezegd, dan zetten we onze hakken in het zand. Onze leden hebben het bod van de werkgever weggestemd. En wie niet voelen wil, die moet maar luisteren. De meewerkers hebben al mannenlast van hege werkdruk. Nou ja, lichamelijke klachten die heb ik nog. Dat komt net alleen nog van thuis in de stoel zitten. Is het echt zo bij jou? Als langzamerhand begint de slijtage en al het wat te vernemen. En als dan die oude machine hast die het verouderd binnen en werd ze totaal niks ondogen om het voor de mensen beter te maken, dan werken we alleen maar achteruit. Zolang er geen beter bod komt voor de nieuwe CAO, zullen de acties teruggaan en worden deze stapgewijs zwitter. Dit is echt een signaal van mensen, neem ons serieus. Mocht er hierna niks komen, dan gaan we echt stevige actie voeren. Dan kun je denken aan dat we een dag het werk gaan neerleggen. En ja, als daar niet naar geluisterd wordt, dan gaan we gewoon net zo lang door totdat er iets komt waarvan wij denken van, nou daarmee kunnen de mannen hun boodschappen weer betalen.